Duizenden supporters van de morgen bij de training van Cambuur en Heerenveen. Zo'n 4000 supporters kwamen uit het Cambuurstadion. En dik 1000 supporters kwamen uit sportpark Squatterwaard op het Heerenveen. Heerenveen krijgt van supportersvereniging Nieuw-Noord een cheque voor Kika. En daarna komt de sfeer erin. Hoe wie het? Ja, best. Ja? Leuk. Ja? Wat sfeer, hè? Wat komt je ervan? Ja, dat is toch mooi. Even de laatste steuning aan. Ja? Vanmorgen. Nou, wat denkst je? Cambuur of Heerenveen winnen, Snij? Ik denk Heerenveen. Oh, waarom denkst u dat dan? Dat Heerenveen altijd best goed speelt. Achter de club staan, hè? Ja? Is dat nederig dan? Ja, vind ik wel, hè. Het hart van Friesland, hè. Lauwert zei dat wij dat ze anti-Fries binnen. Nou ja, ik vind nergens op slaan. Maar wij bedoel achter onze club staan en we verslaan ze gewoon met Inge Fjouwer. Bij Cambuur wordt de selectie ook op scherp zetten. Wat een sfeertje, hè? Ja, super hè? Ja, dat kan toch niet beter? Nee. 5000 man voor een training, wie bedenkt zoiets, hè? Ja, nou, dat gebeurt bij geen één club denk ik hè? Alleen bij Cambuur. Dat kan alleen hier al heel wat, denk ik. Het Feyenoord in het klein. Morgen dan is het op het echtje, hè? Ja, zeker. Dan sta ik hier ook weer. Ja? Ja, kijk, een prachtig verjaardagscadeau, een kaartje, toch? De wedstrijd van morgen is van Tolvoerau live te volgen op de radio.